Goedemiddag allemaal. Ik ga gelijk met de deur in huis vallen. Ik heb maar korte tijd. En ik ga u een vraag stellen. En het is, moet ik erbij zeggen, het is een wat ongemakkelijke vraag. En wellicht dat u denkt, ja, moet je nou zo beginnen? Het is een persoonlijke vraag. Misschien een lastige vraag. En dan ga ik u ook al vragen of u uw hand op wil steken als u de vraag met ja beantwoordt. En dat is ook altijd een beetje lastig in zo'n zaal. Kijk, de buurman of de buurvrouw kijkt naar u. Dus we gaan gelijk met de bekentenis beginnen. Hier komt u, of u klaar bent of niet, hij komt eraan. Mijn vraag is namelijk, wie van u loopt wel eens tegen problemen aan in het leven? Oké, dank u wel. Eerlijke bekentenis, fantastisch. Nou, gelukkig dat u allemaal problemen heeft in het leven, zou ik willen zeggen. Anders is de komende kwartier voor u niet interessant. Want we gaan het een kwartier lang hebben over problemen. Ben ik trouwens niet zo gewend dat ik een kwartier lang over problemen praat. Maar de komende kwartier ga ik u echt opzalen met problemen. U zou een probleem hebben dus als u geen probleem had vandaag. Dus u zit goed hier, gelukkig. En we hebben allemaal, stel ik me zo voor, verschillende soorten problemen. Kleine en wat grote problemen. Zo is het best een probleem als je 's morgens op pad gaat naar een conferentie en je weet dat je gefilmd wordt. Dan is het een probleem. Wat doe je aan? Je wordt op het web gezet. Wat trek ik aan? De vrouwen onder ons zullen begrijpen, dat is een probleem. De mannen onder ons zullen denken, wat is het probleem? Maar de vrouwen onder ons zullen zeggen, wat is het probleem? En dan komt vervolgens ook nog, welke schoenen doe je erbij aan? Groot probleem. Maar goed, er zijn ook ander type problemen. En een aantal van u zult u ook ervaren of ervaren hebben. En dat zijn de problemen die ik noem, ja, de megabergproblemen. Die problemen die, als je ze bekijkt of meemaakt of op je pad komen, dat je daar letterlijk als een berg tegenop ziet. En die zo vreselijk groot zijn dat dit zaaltje echt peanuts is. Dat is gewoon zo'n berg dat je ervoor staat en denkt, ja, dit was het. En onderweg naar vandaag dacht ik ook, ja, ik ga het over omdenken hebben. Ik ben niet een omdenktrainer, ik ben niet de guru omdenken. Maar ik dacht, ja, wat is nou jouw grootste omdenksituatie in je eigen leven geweest? En toen moest ik ook denken aan een van die bergen in mijn eigen leven. En een van die bergen, en ik dacht, vandaag kan ik dat delen. Dat voelt, op een dag als vandaag kan dat. En een van die bergen in mijn leven is dat ik een schildklierprobleem heb. En het goede daarvan is dat er 1 miljoen mensen in Nederland ook zo'n schildklierprobleem hebben. Ik heb een auto-immuunziekte die mijn eigen schildklier om zeep helpt eigenlijk. En dat is best een probleem. Het gelukkige eraan is dat er goede medicatie voor is en ik kan leven ermee. Alleen het probleem voor mij, en zeker als 20er toen ik erachter kwam, is dat je energie, onder andere in je hele hormoonhuishouden, compleet in de war is. Ik wist eigenlijk op mijn 20e niet echt waar mijn schildklier zat. Als je dat ook niet weet, die zit in je keel, hè, in je hals. Maar dat hele kleine orgaantje, dat regelt gewoon je hele lijf. En dat is toch best wel een probleem als die het niet doet en ontregeld is. En met medicatie is daar dus eigenlijk best prima mee te leven. Alleen die energie die andere mensen hebben, die normale mensen hebben, ja, die heb ik niet. En dat is een probleem. En ik weet niet hoe u met problemen omgaat, maar ik moet u bekennen, als ik een probleem in mijn leven heb, dan is mijn natuurlijke reactie dat ik denk, nou, weg ermee. Ik ben niet iemand die zegt, oh yes, probleem, leuk. Ik zie er gewoon weer een kans in. Nee, ik moet u bekennen, als ik een probleem ervaar, dan denk ik, oh, het doet pijn, het doet verdriet. En dat is geen fijn gevoel en daar wil ik vanaf. En zo heb ik ook in mijn 20 jaren vooral heel erg gedaan, alsof ik wel energie had. En ben ik vooral lekker alles gaan doen wat ik gewoon wilde. En die strategie van eigenlijk je probleem de deur uit proberen te werken en je, ja, bij wijze van spreken die berg proberen te verzetten, werkt in mijn geval averechts. Want toen kwam de nog veel grotere berg in mijn 30e jaren. Namelijk een burn-out, een aantal jaren geleden. En die burn-out, dat was zo'n dieptepunt dat ik ook, nou ja, dan zit je zo diep dat je het leven niet meer ziet zitten en op de bank zit. En de hele dag op de bank zit. Ja, ik wist ook niet dat dat kon, maar je zit gewoon op de bank, depressief te zijn, naar buiten te kijken en te zitten. Dat heb ik maandenlang gedaan. Ik weet nog steeds niet hoe ik dat gedaan heb, maar ik kon gewoon aan niks anders op de bank zitten. En ik was net moeder geworden, dat is ook een probleem.
Als je niet voor je kinderen kan zorgen, niet aan het werk kan zijn, geen hagelslag bij de supermarkt kan halen, maar gewoon op de bank zit depressief te zijn. Dus dat vond ik ook niet zo'n fijn gevoel, kunt u zich voorstellen. Dat was eigenlijk gewoon een hele grote berg. Ik had u gewaarschuwd, hè? Een kwartier problemen. Ik hou zo op met mijn eigen problemen. Maar ik vind het verdraaid lastig om in dat soort situaties te zitten. Ik heb er echt een hekel aan. En inmiddels ben ik een paar jaar verder. En de afgelopen jaren ben ik zelf ook erg geïnspireerd geraakt door omdenken. Een aantal van u kent het misschien. Het zijn de Bruna-boekjes met mooie rode kleurtjes of blauwe kleurtjes. Ja, maar, nou en titel. Of lastige kinderen, heb jij even geluk. Nou, vind ik ook een leuke titel. En ik ben gaan kijken van, god, dat omdenken. Wat heeft dat mij nou te bieden? Wat heeft dat mij te zeggen? En zo'n simpele uitspraak, die zo simpel lijkt. Wat omdenken onder andere zegt, is dat de werkelijkheid kun je niet veranderen. Wat je wel kunt veranderen, is wat je ermee doet. In mijn geval, gebrek aan energie. Minder dingen kunnen doen dan die ik eigenlijk zou willen. Thuis op de bank zitten. Ja, dat is de werkelijkheid. Daar kon ik niks aan doen. Alleen, ik kan wel kiezen hoe ik daar vervolgens op reageer. En als je het zo leest, ja, ik vind, ja, het klinkt een soort van logisch, vanzelfsprekend, maar het is zo'n grote waarheid, dat als je problemen continu probeert weg te duwen, je ben je heel veel energie aan het steken in dingen die je eigenlijk misschien, ja, dat probleem kun je niet altijd wegduwen. Dingen zijn er, dingen gebeuren. En wat omdenken biedt, en dat voor mij in mijn persoonlijk leven, maar ook inderdaad in het sociaal werk met sociale professionals, of voor u als u tegen problemen aanloopt, u loopt er allemaal tegenaan thuis of op uw werk, wat kan omdenken ons dan bieden? En ik wil kort degene aan het woord laten die het omdenken ook bedacht heeft, Bertolt Gunster, die zelf in een korte video van 1,5 minuut uitlegt wat omdenken eigenlijk is. Dat kan hij veel beter dan ik, dus ik laat hem graag aan u zien. Ja, omdenken is een manier van denken waarmee je van een probleem, iets waar je last van hebt, een nieuwe mogelijkheid maakt. Dus het kenmerk van omdenken is dat je het probleem niet oplost of wegwerkt of probeert te minimaliseren, maar dat je het gebruikt, je kantelt het tot een nieuwe mogelijkheid. En om een eenvoudig voorbeeld van omdenken te geven, stel je voor je gaat met je kinderen naar een museum. Dat is natuurlijk gedoe, want die willen overal aanzitten. Dat is een probleem. En dat probleem kan je proberen op te lossen of te voorkomen door supposten of bewakingscamera's of touwen te spannen, vitrines te maken. Nou, dat zou prima kunnen werken, maar het hoogste wat je ermee kunt bereiken is dat je het probleem voorkomt. Of zo goed en zo kwaad mogelijk minimaliseert. Maar je kan precies hetzelfde gegeven dat kinderen overal aan willen zitten ook gebruiken, er een nieuwe mogelijkheid van maken. En precies dit hebben ze gedaan in Philadelphia. Daar bestaat het Please Touch Museum, het alsjeblieft aanrakend museum, speciaal gericht op kinderen. De bedoeling is dat kinderen overal aan zitten. Dat is het hele concept van het museum. En de grap is, het staat in de top 10 van de best bezochte musea in Amerika. En het leuke dan daarvan is dat het kenmerk dat kinderen overal aan zitten, wat dus eerst een probleem was, dat er precies het succesvolle kenmerk is van dat museum. Kortom, omdenken is geen goedkope manier of moderne truc om je problemen even snel de deur uit te werken. Eigenlijk begint het met het accepteren en het onder ogen durven komen van het feit dat je een probleem hebt. En in deze maatschappij soms lijkt het wel alsof we dat juist willen negeren. En voor mezelf betekent dat in het geval van weinig energie hebben, dan kun je inderdaad zeggen, nou, glas is half vol. Ik heb altijd nog, hè, als optimist kun je zeggen, nou ja, ik kan altijd nog veel meer dingen dan een ander kan. Hè, dus daar kun je blij mee zijn, kun je dankbaar voor zijn. Als pessimist zou je naar zo'n situatie kunnen kijken en zeggen, ja, maar ja, weet je, mijn vriendinnen die doen allemaal dat en dat en dat en dat kan ik allemaal niet. Dat je daar de accent op legt. En wat omdenken eigenlijk doet, is niet zozeer kiezen voor je bent een pessimist of een optimist. Maar die stelt eigenlijk de vraag, een derde vraag, waar is hier de kraan? Dus met omdenken ga je op zoek naar nieuwe mogelijkheden die pas ontstaan op het moment dat je tegen die berg zegt, Oké, ik ga me niet verzetten, ik ga je niet opzij duwen. Jij bent hier. En vervolgens ga je kijken, wat doe je ermee? En mijn berg was groot.
En de grap is dat omdenken eigenlijk zegt van ja, weet je, waarom moet je A, waarom moet je die berg over? Omdat je denkt dat er aan de overkant wat is, moet je die berg wel over? En als die berg in de weg staat, ja, loop er dan omheen of draai je om. Dus ga op zoek naar een ander perspectief dan dat je alleen die berg voor ogen hebt en je daar probeert tegen te verzetten. In mijn persoonlijk leven, kun je horen, ben ik geen omdenkexpert en ben ik enorm lerende om dit ook toe te passen in mijn eigen leven, in de opvoeding met mijn kinderen, in hoe ik in mijn werk sta, hoe ik eigenlijk alles benader. En afgelopen oktober hebben we samen met professionals uit zorg en welzijn hebben een omdenkevent georganiseerd en hebben we professionals gevraagd, waar loop jij nu tegenaan in je werk? Wat is het probleem wat jij nu ervaart? De hele sector staat op zijn kop en professionals hebben allerlei problemen waar ze nu tegenaan lopen. En we hebben 200 vragen verzameld en de 15 meest gestelde vragen uitgekozen om in een Q&A aan Bertolt voor te leggen. En jullie hebben vandaag de primeur om een van de filmpjes te bekijken. Die gaat over de inzet van vrijwilligers. En de komende filmpjes, als je meer wil zien, komende maanden komen de andere 15 filmpjes ook uit. En de vragen die professionals stelden waren heel uiteenlopend. Hoe ga je het beste, ja, hoe betrek je mantelzorg het beste? En ja, wat als er soms ook een conflict is tussen mij en die mantelzorg, hoe ga ik daarmee om? Dat was een vraag die speelde. En de vraag die ik aan jullie laat zien gaat over de matching tussen vrijwilligers en medewerkers. Hoe doe je dat? Ik heb heel veel vrijwilligers, maar ik raak ze niet kwijt, bij wijze van spreken. Dus laat je inspireren door en probeer jezelf ook even de vraag te stellen, hoe zou ik reageren op dit probleem? Of wat zou mijn reactie zijn? En laat je verrassen hopelijk ook door het antwoord van Bertolt. Ik heb de volgende vraag. Ja. Hoe stimuleer ik teamleden om met vrijwilligers te werken? Want je hebt teamleden die zouden met vrijwilligers kunnen gaan werken. En jij bemiddelt een vrijwilligerspool, zoiets? Ik ben vrijwilligerscoördinator. Mm-mm. Dus het is inderdaad mijn job om vrijwilligers te plaatsen in verschillende teams. En er is zeg maar een soort, dit is mijn beeldvorming als je het zo vertelt, een soort, je hebt genoeg vrijwilligers, die zijn er wel. Ja. En die moet je dan naar die medewerkers duwen, zeg maar. Dat is het idee. Ja, een combinatie. Liefst te verleiden, dat ze het willen. Ja, precies. Ja. Het lastige is, als je veel vrijwilligers hebt die je moet plaatsen, dan ontstaat er een soort overschotmechanisme. En dan zijn die vrijwilligers gewoon niet zo interessant. En als jouw medewerkers weten dat je vrijwilligers kwijt moet, dan wordt dat voor hun gedoe. Want dan moeten ze iets met vrijwilligers. Dan gaan ze erover nadenken. En dan, wat heb je dan voor vrijwilligers? Hoe gaat het dan? Dus ze krijgen een soort marktkraam met heel veel spullen, waar anderen helemaal niks voor hoeven te betalen, maar ze willen het niet eens hebben. Dus je hebt eigenlijk je handel slecht gepositioneerd in de markt, zou je kunnen zeggen. Dus ik zou je willen vragen om het hele, met je willen onderzoeken, om het hele spel om te draaien. Je hebt geen vrijwilligers, die zijn er niet. Die zijn gewoon, of achter een gordijn, zeg maar, die zijn uit beeld. En dat jouw taak is, dat is helemaal niet van belang verder. Ga naar je medewerkers toe, vraag waar zij behoefte aan hebben. Waar heb je nou behoefte aan? Wat voor mensen zou jouw werk kunnen verlichten? Verzin maar, het mag iets heel intelligent zijn, iets heel spannends, iemand met een bepaald soort taak of functie. Waar heb je behoefte aan? Ga vervolgens kijken of je daar vrijwilligers bij kunt krijgen, zodat je mensen op maat bedient. Zorg dat er ook echt een waanzinnig goede match is. En ga er daarna vervolgens schaars mee om. Die vrijwilligers krijgen ze dan niet zomaar. Die krijgen ze pas als jij de match goedkeurt. Ja, maar ik wil heel graag met een vrijwilliger werken. Je hebt toch zo iemand? Ja, maar die kan je niet zomaar in het wilde weg bij iedereen plaatsen. Daar ben ik heel huiverig over. Daar heb ik hele slechte ervaring mee. Zeg, speel jij dan? Want dat geloof je nog niet, maar dan moet je dan gaan spelen. En dat is één kant, dus onderzoek de vraag aan de kant van je medewerkers. Maar het andere is het niveau van je vrijwilligers. En zorg dat je daar een heel hoog niveau krijgt. En waar ik aan moest denken is analogie van het onderwijs. Onderwijs had op een gegeven moment een tekort aan leerkrachten. Dus wat ging men doen? Men ging de eisen voor leerkrachten verlagen. Zijinstromers konden het onderwijs in. Maar wat was het onder andere het effect van dit en meerdere beleidswijzigingen? Dat het vak van leraarschap daardoor uitgehold werd. Het werd steeds minder interessant. En het vak kreeg ook steeds minder aantrekkingskracht op nieuwe potentiële leraren. En wat hebben ze bijvoorbeeld ook in het onderwijs gedaan? Een universitaire opleiding voor leerkrachten in het primair onderwijs. En die opleiding is voortdurend over ingetekend, zou je kunnen zeggen. Mensen vinden dat ontzettend aantrekkelijk. Nou, dus op die manier zou je ook naar je vrijwilligers kunnen kijken en zeggen, ik zoek alleen de beste,
goed opgeleide, meest gemotiveerde, mensen met heel veel praktische kennis. Die vrijwilligers wil ik mee werken en liever wat minder. En dat het exclusief is, dat je ook als vrijwilliger je best moet doen om bij mij te komen. He, dan heb je aan die kant ook een grote kwaliteit en je hebt een hele heldere vraag en dan krijg je een goede match. Maar het gevaar van de huidige situatie is, omdat je toch wel allerlei aanbod hebt, dat eigen niveau van een vrijwilliger dan wat achteruit holt. De mensen die daar met ze willen werken eigenlijk weer wat ontevredener zijn en zo kom je in een neergaande spiraal. En de gedachten die je meegeeft zijn gedachten om eruit te komen, die beginnen met schaarste. Ze zijn op de vrijwilligers. Ja. Oké, dankjewel. Okay. Omdenken, die heeft allerlei verschillende strategieën die je kunt gebruiken, 15, om van een probleem naar een nieuwe mogelijkheid te komen, door de feiten onder ogen te zien. En het voorbeeld wat je hier zag, de strategie die hier dus gebruikt werd, was de strategie van schaarste. En het leuke is dat Geza, degene die de vraag stelde, die mailde ons van de week al, een paar weken na dit antwoord, dat ze deze strategie had toegepast en dat ze al het verschil zag. Dat ze nu heel erg instak op een goede kwalitatieve match tussen een vrijwilliger en een team. En dat daar zoveel energie uit voortkwam en zoveel verandering al, dat zij hier mee verder konden naar werk. En ik wil je van harte uitnodigen, als je ook in je werk tegen problemen aanloopt en je ontdekt eigenlijk dat de strategie die je zelf toepast, ja, onvoldoende tot iets leidt. Daag jezelf uit om eens een keer een andere weg te kiezen. En als je wil, laat je inspireren door het omdenken om tot nieuwe inzichten, nieuwe richtingen te komen. En als je dat vandaag wil oefenen, kan dat zometeen in de derde workshopronde. Dan gaan we het omdenkspel spelen, waarin je probleem, je eigen probleem kan voorleggen. En we stoppen niet voordat het omgedacht is. Wat dus echt niet betekent dat je probleem is opgelost. Dat is wel een belangrijk onderscheid. In mijn geval, om daarmee af te sluiten, mijn probleem van weinig energie is niet opgelost. Daar heb ik nog steeds mee te maken. En voor mij is de strategie van het accepteren daarvan de weg naar nieuwe mogelijkheden geworden. Onder andere doordat ik nu zie dat mijn burn-out en mijn gebrek aan energie ertoe leidt dat ik heel veel beter dan ooit mijn prioriteiten helder op een rijtje heb. En daar ben ik echt onwijs dankbaar voor, dat ik dat op een jonge leeftijd mocht leren en dat ik daar nog heel lang de vruchten van kan plukken. Tot slot, en dan blijf ik volgens mij netjes binnen de tijd, nog een klein stroomschema wat ik zelf echt fantastisch vind van omdenken. Heb je een probleem? Ga je naar rechts? Nee. Maak je dan geen zorgen? Heb je een probleem? Ja. Kun je er iets aan veranderen? Nee. Maak je dan geen zorgen? Heb je een probleem en kun je er wel wat aan veranderen? Maak je dan ook geen zorgen? Kortom, het komt allemaal zorgeloos goed. Hartelijk dank.